van. Wat is het gewoon? Er is niet meer aan. We gaan één keer in de touw weer de hut erin. En dat joort maar zoveel. Inmiddels Tolwielien hebben we ergens bij de bar op de kazerne hebben we een keer het plan opgevat van leden, dus een keer een wedstrijd organiseren voor de brandweer. En dan op een kwarte baan. Nou, die wedstrijden die ben er wel meer. En dan word je wat ludieks bedenken. En dan zijn er van wat zou er gebeuren als we de man nou in uitdruktenu schaatsen letten. Tolwielien moesten we nog wel onze aarde pakken. Een voorbeeld zit hier toevallig een ijs mee. Een van de ploeg van Dorkum had het aarde pak naar gewoon lutsen. En we hadden toevallig mensen hebben we ons nieuwe uitdruktenu in gebruik genomen. En we beginnen vanuit dat we met dit snelle tenue de tieren van Tolwielien verscherpen kunnen. Je staat vaak nog bij de vingers strand en ik val om. En ik leer het beter. Dan leer ik verder dingen in. Ja. Dus ja. Dat is niks hoor. Dit is altijd bloot. Du hast er een uitdacht. Dat is een uitdacht. Du hast een tactisch voordeel. Ja. Maar we beginnen vanuit dat het nieuwe pak stroomleider is. Er super snelle lijnen op. Dus wie zal zien waar het voordeel voor je wordt had. Einde van de media naar halve erover. Doen we. Neem maar. Ja, nou in 1996 gaan we de eerste wedstrijd houden. Iepenfries kampioenschap een kwarte baan. Met brandweermensen in Utrecht tenue. En daar gaan we 12 uur op wachten maken. En Joert werd er vanavond houden. En ik zet me bij om hem te verdedigen. Ja. Het kan zijn dat dit pistool, dat is 12 jaar niet meer gebruikt, dat weigert. Dan zal Jappie heel hard pang roepen. Dan gaan we dus van start. Deelnemers, staat u klaar? Ja. Deelnemers klaar voor de start. Af! Vaart!